nou. Want ze weet wat ze doet, maar dit is niet meer normaal. Dus ze lacht, dus ze kijkt, maar het lijkt of ze zelf weet wat ze doet, maar dit is niet meer normaal. Ik heb chicks gezien, maar niets gezien als jij. Ja, ik heb chicks gezien, maar ik heb niks gezien als. Oké, met z'n allen, baby, sing that shit, come on. Meisje, kijk om je heen. Iedereen. Je bent niet alleen in het licht van de laser. Meisje, ik zie je staan en ik zie je gaan in het licht van de laser. Meisje, kijk om je heen. Je bent niet alleen in het licht van de laser. Meisje, ik zie je staan en ik zie je gaan in het licht van de laser. Hey. Slow mo. Luister dan nog één keer. Laat het niet horen voor ons, maar laat het horen voor jezelf. Lauwe papi, sexy mammies. Hey, weet je wat, we chillen hier gewoon de rest van de dag. Fuck die andere plaatsen, man. Hold up. Wacht even. Hey, die kennen we ook, man. Laten we die gewoon opzetten. Ondertussen kun je bij deze boys komen. Wij gaan eventjes hier chillen gewoon. Kom gewoon langs, een paar fotootjes maken. Ik heb echt wat goodies hier zo vanuit de platenmaatschappij. Oh ja, shit. We hebben zelfs dit soort dingen weg te geven. Deze heeft nog niemand. We hebben hem vanmorgen gekregen. Ik wil niet heel veel reclame maken, maar het komt erop neer dat je voor 2 eurotjes... Hoeveel kost dat ding eigenlijk? Heel weinig. Die single kan kopen hier zo. Beetje met Dio zo, cozy op de foto. Hier zo, wat tegen niks en zo, toch? Wie wil dat nou niet? Ja, precies. Oké, maar dan kun je gewoon naar die boys toe gaan. Waar zijn die boys? Zijn ze er nog? Oké, cool. Laten we nog wel ondertussen een paar plaatjes draaien. De beste DJ. is hier op de foto. What you got, baby? Wij zijn hier. Deze kennen ze ook. DJ Izzy maakt het feestje gewoon af hier zo. Meld je bij die boys,